rijden achter de 3 bukfietsen. Ze rijden zo'n slordige 32 per uur. De poepjes naar achter. Het zijn 3 eentjes. Helemaal achteraan rijdt Frederik. Voor Frederik zien we Geert. We kijken even op de meter. We zien 33 per uur. We gaan even kijken, interview doen. Het laatste eentje, Frederik van Hoven, die probeert het wiel van Geert boven te nemen. Het voorste eentje helemaal gebukt, met zijn neus op het stuur. We zien hier Hugo Martens, kampioen op de Mont Ventoux. Probeert deze tijdrit toch te nemen. We rijden een slordige 35 per uur. De jongens hebben last van de wind. Rechtsaf en mannen, Cavaillon. Ah, links, oké. Cheval Blanc moet je naar beneden. Ah, Cheval Blanc, dat is juist. Kom mannen, nog even voor de camera. Hugo, wat vindt u van deze dag? Wat vindt u van deze dag, Hugo? Fantastisch. Sterke voet vandaag. Ja? Ik kon niet kapot. Kon niet kapot? Nee, ik heb alles gegeven, Smet. Ik zie het, u bent aan het zweten. Dat is eruit gekomen. We hebben speciaal een lichtfiets moeten inzetten om u te interviewen. Ja, ik vind het Ik ga je even naar de volgende. Volgende eentje komt eraan. Frederik van Hoven die de tweede positie heeft genomen voor Geert Boven. Meneer van Hoven, wat vond u van deze dag? prachtige dag, prachtig optreden, goede kameraden, alles kids. Alles kids? Alles kids. Perfect. Ik zou zeggen, ga wat dieper zitten want uw snelheid zakt onder de 35. En hier hemzelf Geert Boven. Hoe gaat het met u? Prachtige dag. We naderen de 100 kilometer. En we gaan terug over naar Brussel. Over en uit. Een versnelling, dan moet ik schakelen. Momentje, camera laten zakken. Oké. We zijn nog aan het filmen. We gaan naar 42 per uur. We gaan de eentjes terugnemen. Ik moet eigenlijk wat opletten, want ik kan moeilijk remmen. De eentjes maken er een koersje van.